Een winterweekend. Een winterweekend met sneeuw, een winterweekend met frost, een winterweekend met gledens. Alles jet erbij. Joen en vannacht nog altijd een kans op een sneeuwbui of een sneeuwbuiken, maar via de flinke opklarings. En afhankelijk van die flinke opklarings kan het ik wel eens matig vriezen. Ik hou dat op zo'n, min 3, min 4 graden, opplakken misschien wel min 5. En dan heb ik de min 6, misschien nog wel steen van het oosten en het zuidoosten. En de wind die zal staan gewoon wat sterker worden. Dan kroept ik meer naar het zuidoosten toe. En die wind die zal letter vannacht matig ontkräftig worden. De krachtige wind in het kust- en maatgebied. En morgen is het hier en dan oorbaar. Het viel flink koud aan, toch de sterke wind. Maar het is ik koud, maar 1 graad boven 0. En we hebben eerst nog wel eens wat zinnen. Staat er gewoon bij de lucht en letter de sneeuw. En verder de wind krachtig onthut van het watergebied uit het zuidoosten en het oosten waai. En ze bloot het in de nacht en in de jontijd, maar dan snijdt het even wat meer. Misschien wel matige sneeuw. Maar lichte frost. Dus gledens rondom. En dan manje, tiese, maandje, het fruitzocht. Manje en tiese, ik nog wel eens even wat sneeuw. Hoe daar in temperatuur om bij de 1, 2 graden boven 0 in de nacht en sam. Ja, lichte frost, min 2, min 3. Maar zeggen we nou waasje, is het waasje droeg met 3 graden in de plus. In de nacht min 3 of min 4. En ze blijft het nog altijd winters. Voorzichtig in het verkeer en bij met de manje, maar weer even in het waasje.